Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, weer dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en dan gewoon voor weer. Ja, dat zien we weer. Het was steeds een keer. Nee. Stinken en Nee, een ik keer. heb het zo shit, God hè. me jagen. Wat hè? Zoere shit. Wow. Zoere shit. Met zelf. Nee, echt Is het niet. dit machine? Ja, dat zou ook kunnen, ja. Oh ja, dit is Oh, ja. alles... Oh ja, gek. Nee, die doen ze de boer. Nee, echt niet. Ja, dat Nee, is... Ik Ik denk heb dit... geen boer gelaten. Maar goed, Zeg we eens zien wel, wel ik ben eenmaal een boer weer. altijd. Dus wij zo is leuk om te doen. Gal. Gal en gal. Gal. Ja, Ja, goed verzinnen dat is weer. Ja, Ja, dit is een heerlijk. beetje boer voor de van hebben. Reality, hè. Dit is bijna Ja, als dat is wie het is, hè. Insta versus reality. reality soap series. En we beginnen meteen. Wat is het reality tv moment aller tijden? Big Brother. Big Brother, ja? Welke reality Even series zou je knuffelen. Even Ja. knuffelen. Big Brother, Ruud. dat is ze begonnen. De bus. De bus. Dat wel later. Ja, dat zit er Maar niet dan. heel veel later. Half 11, eigenlijk. Maar die hebben ook al een keer bij de Geustels gestaan. Ja, klopt. Ja. Jij daar, bent de daar. zon. Ja, Jij het bent veld, de ja, zee. Big Diet. Kent ze dat aan nu? Ja. Boah, dat ken je niet. Onze afvallen. Ja, klopt hoor. Maar Die dat doen ze bij obese. Hollandse Talent ook. Ja, dan vallen ze dus de Ja, kandidaten. dat ook af, hè. Nee, maar ja, reality tv. Ik denk wel, Weet dat in die Utopia, hoed? Gouden Ja, Kooi. zo gaat. Ja, De dat Gouden wel. Kooi. dat heb Utopia. ze een ding ook nog gehad, hè. Ja, dat was Big Hij Diet. is Miep. Goedemorgen. Hij is Miep. Ja, inderdaad. Wat was dat dan? Heeft Frans Steunen zo'n ding een plaat Ja, gemaakt. ja, klopt. De oog heeft dat in de kasteel langs de A79 aan de linkerkant. Ja, maar dat was Big Diet, hè? Ja, is dat Ja, zo? Big Diet, geloof ik, ja. Oké. Maar wat zich zegt inderdaad, klopt. Maar Maar- ziek. Wat is het tv-moment? Maar dat hebben ze nu ook, je weet die de verraders, en weet dat nu allemaal. Ja, zo nog geen kerk. Ja, maar dat is niet echt reality, hè? Nee, en dan weet dat andere wat iedere dag erop is. De bondgenoten. Dat bedoel ik inderdaad, de bondgenoot. Ik kiet er allemaal niet. Kiet Ik er gewoon weet niet, nee. Dat is allemaal niks. Nee, maar- dat is nu allemaal wel... En ik heb nu het zwaard van... Ja, heb ik Nog ook het, even gezien, van psychologisch. Kamassa, dan moeten zich allemaal af. Maar ja, niet letterlijk, Ja. maar, het is zo, ja, maar het zijn allemaal BN'ers, hè? Maar wat is het tv-moment van het reality? Die hebben ze een reality... Oh, Gersos natuurlijk ook, hè? Dat was geweldig. Sterretje. Ja. Sterretje. Maar dan wel het eerste seizoen. Die vliegt een beetje op Jokertje. Vindst je? Ja. Jo- ja. Dat was niet, toch? Ja. Als dat yoghurtje toch ook Engels ging praten. Ja. Dat is zo'n viral dingetje van hem, want er is steeds wel een stukje. Ja. En Joey, of weet je ook alweer? Joey en Sterretje en wat dan. En die vriendin van dingen. Barbie. Die hadden Die 20 keer vriendin van, even is opgepakt en die OnlyFans gehad. Ja. Maar en die vriendin van Wayland toch ook? Ja, Bibi. Ja, Bibi. Hè? Bibi Schout? Nee, weet je wel. Ja, Ja, allemaal Hagenezen toch? Ja. Ja. Grappig, ja. Maar als je zegt... Ja, dat is ook aan. Nee, ja, hoe Dat dat is ook maar Jokertje. Nee. Hey, ik wil even wat zeggen. Hey, Al dat er ook wat na, ja. Heerlijk. Joey Spaan worden inderdaad ook, ja. Ja, wat is het? Met Temptation Island. Temptation Island, Ja. ja. Maar het is Maar ook het reality, tv-moment is toch gewoon dat die maan zich omgebouwd heeft naar een vrouw. Wie hadden dat ook weer? Kelly. En tot de maan eroverheen is gekropen. En tot zie de nou pas zei van, ja, ik ben eigenlijk een kerel. Maar wie, dat is Ah, dat is lang geleden. Hè. Dat is begin 2000 geweest, denk ik. Ja. Boah, dat weet ik allemaal niet meer. Gek. Nou, Dat. ken je wel nou. En de Gouden Kooi, toch die agressieve dingen. Die Brian, kent ze die nog? Wat dan... Ik heb de Gouden Kooi nuts gekeken. dat kon je. En dan gooit hij dat glas weg. En dan gooit er op in zijn... dan gaat er door een glazen pui heen. Echt? Ja, met de Jaap. Ik heb dat allemaal niet. Die Oh ja, die ja, Terror- ja. Terror Jaap, Ja, ja. ja, ja. Die zegt van, Ja, als ik maar- ben, dan doneer ik al mijn geld naar Stichting Aap. Ja, die hebben ze allemaal opgestopt. En toen heeft hij gezegd, nee, ik zei Jaap, niet Aap. Niet. Ja. Het kind me niet meer verder Nee? gisteren. Nee. Ja. Het Terra Jaapje natuurlijk wel, maar vooral voor die filmpjes ook wat er van als van komen. Ik zei Jaap. Heerlijk. Ja. Dus Ja, hij dat is heeft in ook- het ganse miljoen Alles euro. opgeslokt. Er zit wel flink aan de grond nu, had ik begrepen. Dat heet niks Ja, meer. dat is niks meer. Nee. Nee? Nee. Hmm. Maar Loert gaat nog wel eens reality-series. Temptation, ik vind dat Love is Temptation Blind, Island is Married wel... at First Sight. ik Ja, hou dat dan hoor je van... allemaal niet. Maar ik hou dan van die... Temptation vind ik wel leuk. Ik hou dan van die... plaatsvervangende schaamte. Ja, gewoon Dat wat luister ik aandoen bij zo'n Temptation Island. Of... qua klei, ja. Nee, maar wat ze zelf gewoon aandoen. Ja. Wie is het daar gewoon compleet voor joker op tv staat. En ze menen allemaal
tot ze daardoor een carrière Ja. doen krijgen links of rechts. Maar Ja. van 99% van die deelnemers, juist toch 2 jaar later helemaal niks meer. En let ook een jongen wat zich doet als je rijdt met de motor, hè, van Temptation Island of wat wordt Dat dat? is geen een idee. Een jonge gast. En met een dat zwaard van, wat zich zag, toch? De Mascoles. Ja, of dat wat is was het. het? Ja, ik weet De, het Ma niet. de Marcoles. Dat is het toch? Ja. Het zwaard van... Nee, maar dat is toch... en dan hebben ze nog het andere, dat is ook de ziekammen gelopen. Wat is dat ook alweer? Ex on the Beach. Ja. Het zwaard van Damocles. Damocles. Dat is het dan inderdaad, ja. Zwaard van Damocles. Ja, zou het je er al mee doen? Nee. Als je de looks had, hè? Als je de Nee. looks had. Ik zeg maar af en toe al zijn bruin getinte huid. Nee, ik ga eigenlijk aan het kijken nou weer allemaal met dicht daar, hoeveel ze hadden, maar ik kom niet meer op de naam van. Oh, Harry Snijders. Oh ja. Ja. Maar dit van Ex on the Beach, hè? Ja, ik wil zeggen, dit is ook van Ja, zo'n ja. programma inderdaad. Ja. Harry. Dat was wel grappig, man. Ik heb tv. Ja, het is zo apart uit tv natuurlijk. En dan zien echt wel lui die dan, als ze zo'n kind zien of zo, en dan nog een beetje slum is, dan kun je ze echt wel gewoon gaat uitholen. Is dat niet lekker? Oh. Nee, hè, dat is alsof ik, Doe me gek. alsof we Michel zijn de bourbon in drinken. Oh, het is echt... Normaal zitten ze zo'n keersje en blijft dat drieven en dat zit ze aan. Wow, dat is wel echt zo, ja. Oh man, nee. Dat is Alsof wat het ik, is. Ja, dat doe je iedere dag pak eens gedaan. Dat is, Ja. Maar hij zit in tandarts en jong. Een keer zuur van de tanden afgesprongen. Dit is... we zullen een straffen. Ja, maar ja, wat zeggen we? Ja, wat reality tv, ik ben een kiek wat van nog. Ja, dat is zoveel, jongens. Dat is echt een uitvinding van Ja, maar Nederland, ik vind toch de programma's wie Verhulsjes. reality. Ja, maar is dat ook... Ja, Is zeker. Oké, dat staat veel te wel onder. Ja, dat vind ik dan eigenlijk leuker. Ja, de Bevas. Ja. Ja, dat loer ik niet. De verhultjes loer ik wel. Maar dat is En ook de veel, roelvinkjes. Roelvinkjes. Vind ik dat is eigenlijk ook leuk. veel gemaakt, ja. Ja, met ze. Dat is wel gescript. En dat is eigenlijk is dan de reality wel een beetje er vanaf. Ja, echt reality is bijvoorbeeld een Utopia of een Big Brother tot ze live kost met Loera. Ja, dat bedoel ik. Daarom zeg ik van, dat is echt gewoon Cam reality 2, 3, inderdaad, 14 en dan kosten die gewoon zo volgen. Maar dat waren lui wat dat gewoon 20 op per dag tegen, hè. Ja. Dat ze dat niet gedaan hebben met... of hebben ze dat wel eens gedaan met Maastrichtse lui of artiesten? Of... Ja. Nee, ja, ze zijn niet van de grond gekomen of zo. Sla- 24 uur met, hè. 24 uur was ook chic. Ik heb je nog niet gezien? Nee. Dat dan Theo Maas was en daarvoor was het... die wat nu de Formule 1, de geloof ik, presenteert. Olaf Mol. Nee, de presentator, de kale. Alfred ook squak. Oh nee, nee, Olaf Mol, sorry. Ik had het verkeerd in. Alfredje Doekes. Nou, dus nog net geen NSB-grap, maar dit was het. Ik heb een klein wit bolletje. In mijn Bruine. hoofdje. Nee. Niet? Nee. Ja, maar... Kijk je veel aan maar die slechte dingen. Dingetje. Nee, maar dus... wat hadden we het nu even? Voor reality soaps. Ah, ja. En dat doen al lui dan 20 uur per dag gingen ze dat volgen, ja. Dan moest ik indenken dat ze dus zo daarin gezogen is, dat ze gewoon was weten wat lui in de ganse dag doen. Ja, En- baan opzeggen. Gewoon om de ganse dag daar te loeren. nee, maar ook de lui wat een programma metgedaan hebben. Natuurlijk. Ja, Ja, dat de ook, bal nog ja. opzeggen. Ja, ja. De wedstrijd niet voor wie lang. Ja. Dan kunnen ze niet iets te runden nog een maand. Gisteren we toezien. Hij was Starmaker niet ook zo gaat? Nee, dat was voor de eerste popband, hè. Ja, maar Samen waren staan nog, op- dat was een beetje zo'n... Ik weet niet. Er waren meisjes op een streek bij, ja. Ja, met die krollen geloof ik. Ah, ja, ik ben En de naam Sita even zat vergeten. daarin, hè? Ja, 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 al die namen, dat weet ik al niet. nee. Poh. goed jongens. De tweede. Als je meedoet met een reality-programma, ben je sowieso niet 100%. Ja, ik denk wel dat ze daar veel meer open stonden. En tegenwoordig doen ze allemaal met een bekend te worden. Ja, ik wil zeggen, dat zal het vooral Ja. zien. Hè. Dus ja, Ik vind het ik bijvoorbeeld... denk wel dat het altijd een beetje een apart slagvolk is. En dat bedoel ik niet negatief, maar die wat daar al met willen doen. Ja. En wat al 6 jaar in de sportschool staat. En zichzelf al van 100 foto's op Instagram heeft gezet, maar toch niet doorbreekt. Mhm. Probeert dan op zo'n manier. Dan hebben ze van Ex on the Beach zo, maar bijvoorbeeld Ja. een Utopia. Hè. Een land moest het zelf met 15 maanden opnieuw Ja. opbouwen zonder contact met de buitenwereld. Dat is natuurlijk wel net gaat anders dan een Temptation. Ja. bijvoorbeeld. Maar Hmm. is dat ook niet is Utopia-loos? Dat is toch ook een apart volk wat er Hier, Ja, zeker. Utopia, het moest me echt gewoon... Ik heb dat echt niet gekeken. Misschien is het gaat Vlaanderen Ja, gezien, maar maar wat Top. is de het insteek idee of van zo? is top. Dat is gewoon een stuk land en daar stond een loods op. Niet Mhm. geïsoleerd, niks. Hè. Gewoon, en dan kreeg je dan ieder een slaapzak en een €1000. En gaat eten opvuren, het water en brood. En Mhm. dan moesten met z'n 15e, zeg maar, gewoon opnieuw beginnen.
Oké. Dus dat is eigenlijk alsof de wereld is vergaan en dan moest Ja. opnieuw beginnen. Dus met die 1000 euro gingen ze in kippen kopen, hadden ze eitjes, gingen ze dingetjes maken, proberen te verkopen. Het Maar was dan zo moesten ze dan laten aanleveren. Via de tv-show komen ze dat aanleveren. Ja, en op een gegeven moment hadden ze genoeg gespaard van een telefoon en dan konden ze echt contact toeleggen. En op een gegeven moment is dat verbouwen. En op een gegeven moment werd dat echt de loods werd gewoon een hoes en dingen aangebouwd. En groter, op een gegeven moment gingen die kippen weg, want ze hadden zoveel. Iedereen kon bedrijfjes opstarten. Op een gegeven moment hebben ze die kippen Hoe lang nu is dat liggen. geduurd? Of is dat Een nog jaar steeds? of ik denk een jaar of 3, 4. En met dezelfde Nee, ik lui? geloof het één of 2 seizoenen, geloof ik. Maar dan wel, geloof ik, de eerste is 2 jaar doorgegaan of zo. Ja, met dezelfde Kijk. lui, ja. In hetzelfde... Ja. Oh, kut. Ja, ik heb dat niet gezien, ik heb die naam al, maar ja, Ja. ik weet niet, daar moest er misschien wel een beetje bij houden. Heb je dat allemaal gekeken hoor? Ja, dat op het eerste seizoen wel, ja. Want ik heb me daarvoor wel opgegeven. Ja, Ik vet. vond het echt vet. Ik vond het echt een vet idee. En Maar op- het idee wat ze nu zegt, vind ik wel chic. Ja, dat is echt een ook zo'n zondemol idee. En dat is. Maar 24 uur met, daar hadden we het over. Ja. Je hebt dan iemand, je hebt 24 uur met een bekende Nederlander. Mhm. En je hebt daar helemaal in, dat is gewoon zonder route, in de ruimte. En dan gaan ze vertellen. En wordt dan Zo geïnterviewd. 24 om Ja. met. Ik dacht, en dan ze wordt 24 wordt alles gevolgd. en dan weet ze niet de tijd. Dus op een gegeven moment gaat ze slapen. Maar dan weet ze niet of ze nog maar 2 uur hebben ze in die 24 uur. Of tot ze eigenlijk al na 2 uur gaan slapen. Of maar samen eten. En dat de presentator gaat ik echt. En dat zijn hele zwoere, chique gesprekken worden dat. Misschien Oké. wel leuk. Maar dat is ook reality. Ja, dat is echt chic. Ja. Dat is eigenlijk allemaal terugkleuren. Dat is echt wel chic. Nou, vind ik allemaal een dingetje. Ja. En dan, ik geloof dat alle bekende Nederlanders daar met hebben gedaan. En dan gaat ze heel filosofisch gaan ze praten. Mhm. Interessant. Ja. Nee, heb ik oprecht niet gezien. Nee, gewoon niet. Echt waar? Echt top. Ja. Ja. Het is een heel simpel programma. Je gaat Ja. van tik naar tegen en de situatie verandert niet. Maar het is ook leuk om in het Limburgs te doen. Ja, daar wou ik een Maar beetje aan weer De door. opnames, ik heb daar ook al over nagedacht, maar de opnames duren altijd 24 uur. Goh. Ja. Ja, Ja. misschien heel veel tijd kwijt. Ja, ja. En het moest, ja, precies. Ja. Maar dat is dus echt goed, zoals deze ruimte hebben. En Deze dan 24 uur heen route met afplakken, slapen. wist je en wat al. dagen en nacht is. En dan komt ze binnen met een kuffertje. En de wets, ik moet gewoon eten. En dat hebben ze gewoon ook alles. Ja. Dus de kinderen dan hebben ze een Ja. wc en een douche. Eten, drinken. En dan gaan ze samen. En gaan alleen maar met ze- z'n tweeën. met z'n tweeën en dan gaan ze een putje voetballen. Maar dan is niks. Dus dan heeft de gast een belkje metgenomen bijvoorbeeld. En dan gaan ze dat een beetje zo pratend. Ja. En uit die 24 uur knippen ze die gesprekken. En maken ze echt wel best wel filosofisch, ja. Gaan ze over het leven praten. En wie lang duurt zo'n programma? Ik geloof het, ik denk het 30, 40 minuutjes. Een aflevering. Ja, dat bedoel ik, zo'n aflevering. Ja. Ja, precies. Oké, nou, dat is wel Echt leuk, interessant. oprecht. Ja. Dus Maar, dat. maar dat is allemaal Nederlandse televisie. Maar als je eens kijkt zo regionaal of in Limburg. Nee, ja, die producties is allemaal niet, nee. Is allemaal, nee, maar ja, zo gaat het misschien wel heel erg extreem. Maar dan Maar, heb je toch helemaal met Limburg of Maastricht, heb je toch niemand wat een reality... Niemand mag echt entertainment. Nee. Want allemaal via bepaalde subsidiestromen en Ja. dan moest dingen vertellen. En, dus nu zegt tot ze zeggen van, nou, ik heb een vet idee. Het is niet echt tot ze een leuk programma op LN of de Limburger of TV Maastricht opzet. Wat echt zo leuk is. Hoe het maar entertainment wie zou dat niet kennen? Want als veel zeggen van, we hebben een bepaald idee. Want het is succes, subsidies en dan maar ze bij LN of bij dingen aanklopt met hey, over wat zou je dit willen doen? Of is ja, dat dan krijg je gewoon te dat huren. past niet? Of- Ja, precies dat. Of... Geen budget. nee, maar bijvoorbeeld, ik zeg maar, dat is veel als een verkapte fijne vrienden doen. Mhm. Of wat is dat ook weer? Foute Foute vrienden. vrienden. Ja. Ja, dan is dat wel leuk. Maar dan zeggen ze, ja, het is allemaal, dat moet wel gaat besproken. We moeten wel gaat van inhoud hebben. Ja, weet je, dus puur entertainment zal het niet zeuren. Nee, maar wat zich met budget, kijk, dat zou eigenlijk niet moeten uitmaken. Want dat is zich veel regelen alles. Mhm. En ja, veel, maar hè, Ja. en we betalen als veel voor hem uit te zenden. Ja. Dan hebben ze toch Maar content. je hebt gewoon niemand zijn vingers aan branden. Omdat ze natuurlijk een soort mediacode hebben. Mm. Ja, Om te dat houden. is het natuurlijk. Ja. Ja, Ja, bang het is dat bij er alles dingen dingen geroepen steeds- of steeds gezag heftiger worden. wordt, Ja, ja. precies. Het is bij alles gaat van gevonden worden. Ja. En als ze dan moet langs allemaal lui. Dus nu zegt tot daar ene zit wat de afdeling entertainment is. En Hmm. als er toevallig een reclame of gaat van inhoud bij kunnen zien, dat is prima. Maar nu wordt het eigenlijk omgedraaid. Moest bij daar een programma maken om een onderwerp. Ja. Ja. Maar- Ja. Je moet zeggen een programma hebben wat de reclames opvult. Ja. Een beetje Ja, dat Door idee. reclames tegenwoordig ook heel lang. Ja, maar zelfs als de wedstrijd met voetballen begint, net voordat ze nog even gaan affluiten, krijgen ze weer Ja? een stuk. Maar jongen, dat zag ik let's bij volgens mij wel de Champions League of zo. Dat ik dacht van, hè, Hmm. ze komen het veld op.
En Zodat dan je even de zo'n speukels splitscreen. zien. Oh, dan doen ze Nee, zo'n hè? klein schermpje. Nee. Doen ze dat ook, ja. Ja, maar ik heb een nieuw paas hadden ze dus gewoon op. Ganse reclame. Oké. Gewoon maar één soort. En dan just voordat het ging afgetrapt wordt, hop, dan was ze er weer. Ja. Zo irritant. Ja. Echt irritant. Ja, bij Formule 1 doen ze inderdaad... Ja, dat is Ja, ja, zo reclame. doen ze- Al die borden en dan Ja. zijn die Ja. grote reclameshow. Ja, precies. Heavy eigenlijk. Ja, dus dat jongens. Reality TV. Reality, ja. 24 om met. Echt een dikke aanraaien. Daar ben ik wel... gewoon maar op ik ben programma's. ook, maar kijk, reality is dat niet nog... Wat zoals ik trouwens gisteren gekeken heb, vond ik ook echt leuk om te zien. Moet ik wel kijken, gewoon zappen. Waar de fuck is stuk? Of wat is dat? Oh ja. Dat is best leuk zien gedaan. staan, ja. Ja, hebben ze best leuk opgepakt, moet ik zeggen. Ja. Zo'n Ja, stuk, ja. over stuk tv. Ja, maar dat is gewoon vet, want dat doen allemaal bekende Nederlanders aan met, die hun moeten gaan zoeken. Ja. En dat ze, wie heet die, dat meisje, of een vrouw, man, meisje, die wat, Nikki Tutorials. Oh ja. Die Ja. had gewoon 19 miljoen volgers of zo. En die zit dan van moeten op zoek. En die had gewoon een of andere dikke helikopter gewoon even geregeld. En gewoon door naar het auto vliegen. En ja, super vet gek. En Giel had zijn broer geregeld. Die Dat is liep heel dubbelganger. erg op in. Dat is dubbelganger. Ja, die moest daar een beetje voor reuring zorgen. En dan vind ik dan, denk ik, ja, stuk tv, ooit maar ook met YouTube en zo begonnen. Wel vet, Ja. gewoon zo. Is dat niet doen. goed geworden met Project X? Och ja. Ja, ook inderdaad, ja. Dat is niet goed, ja. Want iedere keer dat zie je echt heel veel... ja. Goed jongens, dat waren hem. Nou, Even een reality kijktips. check, nee? Kijktips, zet die even onder in Ja. de comments. Hè. Even, ook voor de lui leuk, maar voor ons ook. En op Spotify kan je het ook reageren. Dan krijg je veel gewoon binnen. Hè? Ja. Plum. Plim. En dan zit ze gewoon op het mobieltje. Hè? Spotify. Ja. Tot de volgende keer. Ciao.